we zien weer terug. We worden er even uit. En dat betekent, ik wil ze ook toch even nemen, dat we gemist hebben Sint Matthias en Sint Cornelius uit Oosterholt, uit Bostert, Sint Martinus uit Kinrooi. En net kwam hier gewoon ook een draak voorbij op een vaandel. En dat huurt bij Sint Georgius en Sint Sebastianus. Sebastianus uit Bezel. En dit is Ubaksberg, Sint Hubertus. En Jos, Gerrits hoofdredacteur van het Limburgse Shutters tijdschrift, die zien met vul. Die zijn met heel veel. Het is een hele prachtige vereniging die ook uitstekend in de marswedstrijden naar boven komen. Dat ziet er puik goed. Een vereniging die serieus met de zaak omgaat. Ja, maar doen ze eigenlijk allemaal wel.